Wij vieren vandaag het 25-jarig bestaan van de Clinic Clowns en het 25-jarig bestaan van Identity Games. Ik vind het een grote eer. Ik vond het echt ontzettend leuk om te horen dat Identity Games dat wilde gaan doen. Identity Games brengt al 25 jaar de huiskamer tot leven met spelletjes die we ontwikkelen en produceren. En de Clinic Clowns brengen al 25 jaar de ziekenhuiskamers tot leven. Dus ja, wat is er nog mooier dan daar samen iets voor te maken? En wat is er gemaakt? Het rode neuzenspel voor Clinic Clowns. Superleuk. Ja, ik vind dat wel grappig. En het rode neusspel is een spel waarbij iedere speler een rode neus op krijgt, een piepneus. Ja, je moet een rode neus op met een kaarten. En als je denkt dat iemand liegt, moet je in die neus knijpen. Piep! En dan knijpen ze mij in de neus. En op het moment dat ik gebluft heb, ja, dat is dan vervelend, want dan krijg ik dat hele pakket met kaarten. Heb ik dat niet, dan krijgt degene die mij in de neus geknepen heeft dat hele pakket kaart. Het is best wel moeilijk om in te schatten of iemand bluft of niet. Het is een verschrikkelijk leuk spel. Je hebt er verschrikkelijk veel lol van. Je kan meenemen op vakantie. Het is maar 9,95. En van iedere 9,95 is 2,50 voor Clinic Clowns. Nou, dat is toch minimale bijdrage die je voor je vakantie kan geven. Als ik het rode neusenspel een cijfer zou geven, geef ik het gewoon een 10. Het is gewoon leuk, het is simpel, het is eenvoudig. Dat zijn de elementen die wij als Clinic Clowns ook gebruiken. En van het spel gaat ook nog eens een keer een deel van de opbrengsten naar ons, zodat wij ons goede werk kunnen blijven doen. Dus ja, minder dan een 10 kan wat mij betreft absoluut niet.